President Chandrika Prasad Santokhi heeft gisteren tijdens de Canada CARICOM top de nadruk gelegd op samenwerking voor vrede en welvaart. Bij de summit die bijzondere aandacht vestigt op uitdagingen zoals klimaatverandering, wees het staatshoofd op de klimaatuitdagingen die Suriname ervaart. President Santokhi liet zijn gehoor weten dat Suriname veel investeert in groene energie en bescherming van onze kustlijn. Hij benadrukte ook dat het belangrijk is dat de regio haar eigen energiebronnen benut. Daarbij heeft hij onder andere de Canadese premier Justin Trudeau opgeroepen om eerlijke toegang tot klimaatfinanciering mogelijk te maken. Santokhi zei dat klimaatverandering elke sector in Suriname raakt. Speciale financiële steun is essentieel voor een duurzame toekomst. Het Surinaamse staatshoofd pleit ook voor compensatie aan landen als Suriname, Guyana en Belize, die als belangrijkste koolstofputten fungeren zonder vergoeding. De secretaris-generaal van de CARICOM zei dat CARICOM-landen uitkijken naar samenwerking op diverse gebieden, waaronder klimaatverandering. CARICOM is committed to decisive action on climate change and building resilience in an inclusive and sustainable way in our region. However, of equal urgency is working together to effectively reduce emissions and make a just transition to a clean energy future across the globe in order to limit global warming to within 1.5 degrees Celsius. And understanding that there are limits to adaptation, we also have to fairly and effectively address loss and damage. CARICOM member states and regional institutions have been collaborating with Canada on projects to combat the impact of climate change in the region, including projects to enhance marine and coastal ecosystems management and bolster water security. President Santokhi vroeg ook aandacht voor de zaak van de de-risking en correspondent bankieren die economieën belemmeren. Toegang tot financiering, schuldverlichting en herstructurering zijn volgens Santokhi nodig voor duurzame ontwikkeling en voorkomen van achterblijvers in de zoektocht naar welvaart. Het Surinaamse staatshoofd vindt dat samengewerkt moet worden naar een rechtvaardigere toekomst.